Zo, hele goede morgen, lieve YouTube-kijkers van de Stofjes. Ja, zondagmorgen. Lekker hard gelopen weer. Ja, ik heb lekker gelopen. Alleen qua tijd. Ik vat hem even niet. Ik ben in tijd en tempo ben ik achteruit gegaan. Ik kan het eigenlijk moeilijk verklaren. Ik weet het niet. Oh. Ik snap het even niet. Ja, natuurlijk kunnen er verschillende oorzaken zijn. Vermoeid of weet ik wat. Maar ik krijg er de vinger niet achter hoe dat het komt. Natuurlijk kun je zeggen van leeftijd. Oké, dat kan. Daarentegen op een of andere manier, ik voel me wel gewoon fit. Het is niet zo dat als je zegt van dat is de oorzaak. Of een oorzaak die er zou kunnen zijn doordat ik niet fit genoeg ben of me niet lekker voel, of dat is dan maar niet. Maar ja, in de gegevens die ik dan op de telefoon heb, zie ik toch dat ik dat er iets is. En ik kom er niet echt achter. Dat vind ik vreemd. Misschien moet ik me ook niet al te blind opstaren. Op dat. Maar ja, gek genoeg, het houdt me wel een beetje bezig. Omdat ja, uiteindelijk wil je toch ook vooruit. Ik heb nog steeds een doel om 5 rondjes te lopen. Ik heb vandaag inderdaad gewoon 4 rondjes gelopen. Vorige week waren de materie dat had te maken met de temperatuur. Nou, de temperatuur was eigenlijk goed. Tijd was goed, op een of andere manier. Ik weet het niet. Als dan een rondje 6:32 loopt, terwijl je vorig jaar nog zeg maar rond de 6, zeg maar tussen de 6:05 en 6:15 liep, ongeveer. En ja, mogelijke verklaringen zou kunnen zijn verandering van ondergrond. Er is een stukje wat nou heel erg zacht is, met zacht zand. En als dat dus gewoon hard is, dan kun je natuurlijk beter afzetten en kun je je tempo aanhouden. Maar als het zacht is, dan glij je iedere keer weg. En ja, dan heb je extra kracht nodig. En dat kost natuurlijk ook energie. Het is mogelijk dat dan zeg maar al de verklaring is die ik mezelf al gegeven heb. Maar dan nog, hoe dat het dan kan dat er zo'n groot verschil is. Ik weet het niet. Maar goed, we gaan in ieder geval, ik ga in ieder geval daar nu eventjes naar de fitness. Alweer. Ook dat probeer ik een beetje vast te houden, zolang we... als we daar met voetballen komen te zitten, dan gaat dat niet. Dan moet ik natuurlijk naar het voetballen, dus dan zou ik nou naar huis toe gaan. Ik heb mijn oefeningetjes gedaan en dan douchen en naar het voetballen toe. Vandaag zijn we vrij, omdat we gisteren gespeeld hebben. Dus dan kunnen we lekker naar de fitness. Ja, maar dat is ook lekker. Ik probeer dingen te meten, vast te leggen voor mezelf. Ik ben zo'n persoon, ik wil dat dan toch een beetje op een of andere manier meetbaar hebben voor mezelf. Dus pak ik hetzelfde rondje, pak ik hetzelfde programmaatjes. Dat probeer ik wel wat in af te wisselen. Dus ik heb verschillende trainingjes in mijn telefoon gezet, bij de fitness. Dus ik probeer wel dat wel te wijzigen. En ja, weet je, misschien moet ik het rondje hardlopen wel gaan wijzigen de andere kant op misschien.
gewoon het rondje keer andersom lopen. Laat ik eens een keer gek doen. Misschien wel een idee voor volgende week. De volgende week als het dan gaat lopen, dat ik het rondje niet terug uit, maar andersom loop. Dus zeg maar een beetje terug uit. Nou, zoals je dan ziet, ga ik nu parkeren bij de fitness. Hoppa. Dan zou ik zeggen, als je deze weer leuk hebt gevonden, blauw duimpje omhoog, even abonneer op het kanaal. Dan zie je volgende keer terug. Oeh, ik zie dat de voorruit schoongemaakt moet worden. Het is een beetje vettig, een beetje vies. Dus, ik zou zeggen, tot de volgende keer. Dan zeg ik, tjoe.